mensen, van harte welkom in Lefhoes. Fijn dat je op bezoek komt om nog eens te zien wat weer met wie dat het zich verder ontwikkelt. Onze buurt reikt elk jaar tienduizenden euro's uit aan buurtprojecten als startkapitaal of budget om door te ontwikkelen. Om te zien of het geld goed besteed wordt, gaan de juryleden op bezoek bij de winnaars van de Onze Buurtprijs. De vrijwilligers van het Lefhoes in Amerika tonen hun werk vol trots. Wat is er al gedaan? Nou, zoals je hier ziet zijn er een hele hoop stenen opgekocht en door de vrijwilligers gelegd. Daar is heel veel geld in gaan zitten, want het was hier één heuvelpartij, dus het moest allemaal vlak gemaakt worden. Daar hadden we professionele hulp bij nodig van een stratenmaker met zijn materiaal. En het resterende bedrag, dat gaat nu naar fase 2, want we hebben hier het plan opgeknipt in 2 fases. Fase 1 was deze achterkant, het terras en alles maken. En fase 2 is hier aan de achterzijde, waar we straks gaan kijken, de nieuw te ontwikkelen kloostertuin. En daar gaat het resterende bedrag naartoe. En we willen hier de kloostertuin gewoon aanleggen, want hier hebben vroeger in het oude pastorie hebben de nonnen gewoond. Mm-hmm. En we willen hier een mooie dorpstuin van maken en de bewoners van Aandebrug en alle inwoners van het dorp. Is het een ouderwetse moestuin? Of onder andere een moestuin, kruidentuin, bloementuin. Er kan van alles in gebeuren. Ontmoetingstuin voor mensen die op de therapie zijn die we hebben. En hoeveel is er nog over van het budget van Onze Buurt? Ik geloof nog iets, wat ik gisteren hoorde, van 10.000 of 12.000 euro. Dat is een mooie aanzet. Zeker. Zonder dat hadden we dit niet klaar gehad. Nee. Dus we zijn echt super blij. Wordt kruiden ingekweekt kunnen worden die we hier in de keuken kunnen gaan gebruiken. En wat betekent het winnen van zo'n prijs nog meer voor zo'n vrijwilligersclub als dit? Een hele grote mate van erkenning. En zo van, ja, we hebben toch een goed project. En dat project, dat staat. Juryleden, zijn jullie een beetje tevreden over wat hier gebeurt met het geld van Onze Buurt? Jazeker, fantastisch toch? Ja, wat een enthousiasme hè? Dat die mensen het allemaal oppakken en nu al bezig zijn met de concrete realisatie. Nou ja, je ziet zelf hoe het wordt besteed, dus ik denk dat het goede besteding is van onze gelden. Ja, absoluut. Ja. In november 2018 stond nog een winnaar op het podium bij de prijsuitreiking. Het LEF-team Maastricht kreeg een cheque voor het project Buurzaam Koken Kids. Voordat de jeugd met fruit en groente de keuken in kan, moet eerst nog de moestuin opgeknapt worden. De eerste klus is impregneren van hout. En het verven van het metaal aan de zijkant van hout. De klus nummer 2 er staan allemaal bakken buiten. En sommige hebben een kaartje erin. Die moet gebied worden. En daar moet nieuwe compost bij. We hebben een prachtig startkapitaal mogen ontvangen om een start te maken met de Buurzaam Koken Kids. We zijn vandaag begonnen met de voorbereidingen van de moestuinbakken. Die we gaan gebruiken om groenten te kweken die ook in de smaaklessen worden gegeven. Ja, het ziet er nou nog een beetje rommelig uit. Maar dat wordt dus helemaal vervangen en vandaag ingezaaid. En dat hebben we kunnen doen door de prijs van Onze Buurt. Ik woon zelf in Blauwdorp en ik ben imker. En ik wil graag de biodiversiteit in de buurt vergroten. Ja, deze kan en die kast zijn groot genoeg om 2 bijenkasten op te zetten. Zeg maar. Dus hier komt er eentje op en daar komt er eentje op. Er komen 2 bokjes naast elkaar waarschijnlijk en dan komen er 4 bijenkasten hier voor deze mooie struik die nog niet gaan bloeien. Nou, die prijs van Onze Buurt die wordt vandaag voor een gedeelte ingezet om in de moestuin aan het werk te gaan. Hoe is het verder met het project Buurzaam Koken Kids? Nou, het Buurzaam Koken Kids, dat hebben we natuurlijk al een hele tijd gedraaid. En we zijn nu de voorbereidingen aan het doen om het nog beter te gaan neerzetten. Kijk, dit halen we eruit. We hebben inderdaad heel veel kinderen in de buurt die gewoon veel op straat zijn. En die zich ook zelf een bepaalde vrijheid genieten. Dus dat betekent dat je extra oogjes nodig hebt in de keuken als je kinderen bijvoorbeeld met messen wil laten werken. Of als je echt educatie wil geven. Dus dat vereist wel een veel betere planning.
Welke tip heb jij voor mensen die ook zoiets willen in hun wijk en overwegen om mee te doen aan onze buurt? Nou, ik zou je zeggen, dat is niet makkelijk. Je moet heel veel doorzettingsvermogen hebben. En als burger moet je sterk in je schoenen staan. En zorgen dat je mensen om je heen verzamelt die het initiatief gaan dragen. En je moet zorgen dat je vrijwilligers eigenlijk aan je gaat binden. Klinkt een beetje gek, maar wel dat ze enthousiast zijn om een verschil te maken in de buurt. En als je die mensen vindt, en in dit geval ook nog met kinderen, dan maak je echt een verschil.